Aan het begin van het jaar kreeg ik een vreemde uitnodiging van een man die bij mij in de straat woonde. Hey Douwe, ik ga emigreren naar het allergrootste gravelparadijs van Europa. Een onontdekte parel waar de wegen beter zijn dan jij je kunt voorstellen. Waar elke natuurliefhebber zijn hart kan ophalen en waar de geschiedenis in het landschap is getekend. Ik heb op veel plekken gefietst, maar nergens was het zo goed als hier. En al dit op maar een paar uur rijden van de Nederlandse grens. Daarom heb ik de knoop doorgehakt en ben ik er maar gaan wonen. En ik wil dit heel graag aan jou laten zien. Nu krijg ik vaker gekke aanvragen binnen, maar dit prikkelde mij op zo'n manier dat ik hier eigenlijk geen nee op wilde zeggen. Maar op 2 voorwaarden. Het hele gezin gaat mee en ik wil er koersen. Geen probleem, zei hij. Dus hebben wij onze koffers gepakt en zijn wij vertrokken naar het onbekende. Niet wetende dat dit het allermooiste weekend ging worden uit mijn fietscarrière. Ik heb hier zo hard voor gewerkt. Ja. In deel 1 van dit tweeluik over mijn trip naar de Harz maakten jullie kennis met Pim en Carla van Explore the Harz. 2 super gepassioneerde mensen die alles achter zich hebben gelaten om een bed and breakfast te starten en gravelreizen te organiseren in dit gebied. Ik en het hele gezin mochten dit alvast komen testen, wat resulteerde in misschien wel de mooiste dagen op de fiets van het jaar. Daar. Ik hoop dat je het hebt gezien. Wilde zwijnen. Ik durf nu oprecht te zeggen dat de Harz dé onontdekte gravelparel van Europa is. En dat op maar een paar uur rijden van de Nederlandse grens. Nu ben ik hier niet alleen voor een paar mooie tochten. Nee, ik ben hier ook om te koersen. Compleet toevallig kwamen wij erachter dat in hetzelfde weekend een van de grootste gravelwedstrijden van Duitsland georganiseerd wordt. En dat op een kwartiertje rijden van de bed and breakfast van Pim en Carla. Harz Gravel. En ik zou gek zijn hier niet aan de start te verschijnen. Dus, halverwege het weekend ging de knop om van vakantie naar racemodus en staan we nu aan de vooravond van een hele grote afspraak. Zo, en dan fiets ik hier zomaar gewoon een wedstrijd. Laat ik eerlijk zijn, ik weet vrij weinig van de Duitse gravelcultuur. Dus ik vlieg er ook echt compleet blind in. Ik heb een deel van het parcours verkend. Er doen wel gewoon 650 mensen mee in totaal. Mensen komen van heinde en ver. Er doen geen Nederlanders mee. Dus ik weet ook totaal niet wat het niveau is. Ik vlieg er gewoon een beetje blind in. Maar ik kijk er ook wel heel erg naar uit. Ik heb wel zin om te fietsen. Ik heb veel gedaan de afgelopen weken. Ik heb best wel hard getraind. Ik denk dat het een hele leuke wedstrijd wordt. En dat er ook best wel hard gereden wordt. We gaan het gewoon ervaren. Ik heb er zin in. Wekker staat vroeg, zoals altijd. Ik heb in ieder geval goed support langs de kant. Pim gaat mij dus helpen. Pim komt uit het schaatsen. En die mag weer eens aan de bak. Als verzorger van mij. Startnummertje halen. En dan kom je aan en dan zie je dat het toch nog wel echt een grote wedstrijd is. Kijk eens, die eerste gravelmeters. Nou, dat is nog best groot hoor. Ja? Ja. Mensen zijn hier van heel Duitsland zijn ze naar deze wedstrijd toegekomen. Want er is hier in Duitsland niet heel erg veel qua gravel. Hè? Er zijn hier niet zo heel erg veel gravelkoersen. Dus best wel veel mensen waren hier. Het rondje is zo 100 kilometer. Het zijn 4 loops van 25 kilometer. Met daarin 2 langere beklimmingen. En verder best wel, ja, mellow. Maar soms technisch gravel. Het was een leuke variatie. Het waren wel stevige beklimmingen, maar het waren nooit echt muurtjes. Heb je al een kleine concurrentieanalyse gedaan? Ja, je ziet altijd wel wat serieuze jongens toch? Maar je weet het nooit echt. Nee. Er kunnen ook hele serieuze jongens bij zitten die dan niet hele serieuze fietsen hebben. Dus ja, I don't know. Maar alleen de start was met een afdaling. Nou, en als je één ding niet doet,
is het starten met een afdaling. En daarom wou ik heel graag of helemaal vooraan staan of helemaal achteraan staan. Of helemaal vooraan, zodat je nooit in het gedrang komt. Of achteraan, zodat je achter de valpartijen zit. Nou, we hebben nog een half uur tot de start. En er staat nog steeds niemand. Dat is ongekend voor mij hoor. Ik word er helemaal nerveus van. Oh, is er een soort van opstelling? Nee toch? Nee. Misschien moet ik zo meteen gewoon maar gaan staan, een half uur voor de start. Ik denk juist, het is veel relaxter of zo, maar... Ja, is het ook wel. En nu weet ik in ieder geval dat ik wel redelijk vooraan kan gaan staan. Maar ik denk dat als ik ga staan, dat iedereen gaat staan. We gaan er gewoon staan. Maar gelukkig, thank God, hadden ze de start geneutraliseerd. Wat zei je nou net, Douwe? Ja, als ik ga staan, dan gaat de rest ook staan. En dit is al de eerste overwinning, toch? Ja, het zijn de kleine overwinningen waar je het Kleine overwinningen. Hoe is het dan met de spanning? Bouwt dat een beetje op? Jawel. Lekker. En ja, we werden gewoon redelijk mellow op gang geschoten. Best wel casual. Ja, dat hè? is Douwe. Hij heeft Pim zijn jas aan, dus het... Oh, wat leuk. Hij staat vooraan. Nou, super. Lekker tegen het hekje aanhangen. Nou, super. Staat hij vooraan. Toch nog een plek. Die neutralisatie die eindigt met een hele haakse bocht. Die pakte ik een beetje slecht. En er werd direct gas gegeven. We gingen even een stukje snel. Ik reed een stuk op kop. Semi-tempo. Het was windschuin in de rug. Dus je weet dat de mensen achter je ook een beetje pijn hebben. Dus ja, probeer het zo snel mogelijk hard te maken. En nou ja, aan het einde van het lange rechte stuk keek ik om. En toen waren we met een groepje weg. Hier komen de mannen en de vrouwen straks omhoog. Ik denk 20 man in het begin. Links. En dat was prima. En dan dacht ik, oh wow, ja kijk top, ik zit nog voorin. Hoe lang gaat dat duren? Want ja, je weet niet hoe dat zit met die beklimmingen. Ja, lekker Douwe! Het groepje is al aardig los. Nou, daar zijn we. Dag Trein. Dat is een klein, hè? Leuk, hè? Hey Doris, jouw vader rijdt helemaal vooraan. Met nog 10 anderen als ik het goed geteld heb. Maar daarachter kon ik niemand meer zien. Dus die gaan, denk ik, die gaan met z'n allen, nou niet bepalen, maar die gaan erom strijden wie de nummer 1, 2 en 3 wordt. Dus ik denk dat het wel, Misschien wordt papa hij maakt 1, wel kans hoor. maar misschien wordt Nou. papa ook 10. Moeten we tot 3 uur blijven voor het podium? Ja, toch hè? Het eerste echt moeilijke stuk was een best wel technische afdaling naar de eerste lange beklimming toe. Dus je start op een plateau, dan moet je afdalen en daarna ga je weer klimmen. Keep it friendly, no attacking in the downhill. Oh, die afdaling. Ik heb het er gewoon niet zo mee om het scherpst van de snede af te dalen. Het hoort erbij, maar het is nooit fijn. En mensen die gebruiken hier ook echt wel in het begin die afdaling om verschil te maken. En dat is best wel... Want je moet volgen.
Ik had er niet zo'n fijn gevoel bij. Maar we waren met een groep weg, dus aan de andere kant dacht ik, ja, niet te veel risico nemen. Ik zit voorin. Kijk, hier gaat het allemaal gewoon goed. Maar stel dat het tijdens deze afdaling toch fout was gegaan. Jij onder de schaafplekken, of erger, en je fiets, ai, helemaal kapot. Nou, wat doe je dan? In dit soort gevallen heb je Lakka. Lakka is de collectieve fietsverzekering die net even wat meer doet. Zo is je fiets bij Lakka verzekerd voor precies dit. Wedstrijden in het binnen- en buitenland. Een unicum. Maar ook tijdens groepsritten, toertochten of je trainingen. En dat geeft heel wat meer zekerheid. En het mooie van het collectief is dat je nooit meer betaalt dan nodig is. De complete schadelast van alle leden wordt namelijk verdeeld. Dat klinkt misschien eng, maar er is een vaste bovengrens. En als er minder claims zijn, dan betaalt iedereen ook gewoon minder. Je fiets is verzekerd tegen diefstal, je hebt geen eigen risico. En wil je meer dan één fiets verzekeren, dan krijg je 20% korting op je tweede premie. In mijn hoofd is dit na eten, drinken en goed trainen het allerbelangrijkste wat je kan doen. Dus kijk naar de voorwaarden en bereken je premie via lakka.co/douwedoedingen en krijg van mij de eerste maand gratis met de code douwedoet. lakka.co/douwedoedingen. Hup, snel doen. Terug naar de video. Dus een beetje rustig aan. Wat was het? 8e wiel naar beneden of zo. En dan beginnen we aan die klim. What a turn. En ja, ik ben andere koers gewend. Blijkbaar. En reed weer klim op. En nou ja, ik dacht, oké, nu let's go. 400 watt, huppatee, omhoog. Nee, niks van dat. No need to worry. I don't speak German, I'm sorry. So you don't have to push the button. No. Mensen zeiden, ja, we moeten nog ver. Zullen we gewoon tempo rijden? En toen dacht ik, ja jongens, hey, ik ben hier te gast. Als jullie tempo willen rijden, ja, super. Ik ga met tempo rijden. Movetto. Dus ja, ik heb niet aangevallen, een beetje meegedraaid, maar ik merkte wel dat ik heel veel werk op kop deed. Ben ik met mijn kracht aan het smijten. Nou ja, ik had ook gewoon een goede dag. Ik voelde me heel goed. Ja, zo ging het, die eerste klim ging het omhoog tot het eerste grote paniekmoment. Oh my god. Ik schakel naar mijn binnenblad. Nee. En mijn ketting vliegt eraf. Oh nee. En ja, is op een momentje blinde paniek. Oh, dat was vlak voor het stijlste moment. Nu word ik gelost op het eerste cruciale stuk van de wedstrijd. De ketting had ik er in 3 seconden weer op. En kon gelukkig het gat dichten. Het ging hard, maar ik merkte wel, er wordt een beetje team tactics gespeeld. Er waren 4 jongens mee van dezelfde ploeg. Snelle stellen. En er waren 2 jongens van een andere ploeg. Die van de RH7, ja. Geen probleem. Ik voelde me echt goed. Ik had het gevoel van, jongens, als jullie het op deze manier willen spelen. In de 3e ronde ga ik jullie er allemaal afrijden op die lange klim. Maar dat liep wat anders. Lekker douwen! Niet te veel kopwerk, hè? Hey, overnemen, jongens! In de 2e ronde begon ik, ja, dan ga je naar het halverwege koerspunt. En toen heb ik het gaspedaal wel wat vaker opengegooid. En ik kwam er al redelijk snel achter dat er een andere jongen was met die helemaal in het wit. Die was ook weer iemand zonder ploeg. Nou, ik heb het een paar keer geprobeerd, maar er was wat oneenigheid in de groep. En er ging iemand eerst naar de afdaling toe, ging er iemand op zijn plaats. Dat was heel onfortuinlijk. Ja, dat doet ook wel met de groepsdynamiek. En het was de hele tijd net niet.
En ik heb toch wel samen met mijn partner in crime for the time being, de gast met het witte shirt, hebben we het wel harder gemaakt. Die snelle stellen jongens, die wouden het allemaal niet. Maar jongens, het moet harder. Samen met één gast met de witte broeken, van de Witte Broekenbrigade. Ja jongens, dat worden hele leuke namen. Samen met de jongen van de Witte Broekenbrigade, die heeft ook veel kopwerk gedaan. Ja, we proberen die koers gewoon hard te maken, zodat we er wat van kunnen bouwen. Denk jij? En je ziet gewoon, hij zit het mooist op de fiets. Het elegant. Ja, maar die is wel een goede fietsers hoor, waar die mee fietsen. Ik had alleen vet veel dorst. En ik had niet echt heel duidelijk orders gegeven aan Pim over die bidons. Ik zei, ja, ik heb in de derde ronde al wel waarschijnlijk wat nodig. Maar ik had in de tweede ronde al bijna al mijn bidons op. Nou Doris, daar komt hij aan hè? Kijk maar. Bidon! Bidon! Oh, wij hebben geen... Bidon, Ben! Bidon! Bidon! Ja. Hey, Doris! Hey! Bidon! Bidon! Heb ik hier niet, sorry. Ik geef hem daar. Ik geef hem daar. Douwe, wil je water? Ja, ik moet een bidon! Ik moet een bidon! Water? Ja. Oké. Hebben we geen bidon? Dus ik schreeuw tegen hun. Ik moet drinken, ik moet drinken! Maar dat kwam allemaal gelukkig goed. En dan stond Pim aan de andere kant van het parcours. Oh, thank God. Nu wordt het interessant. Wat er nu gebeurt, dit heb ik nog nooit meegemaakt. We gaan de derde ronde in. Ik voel me goed. Er wordt nu harder gereden. Mijn partner in crime met het witte pak, die reed al vaker harder door. Die wou de koers wat harder maken. En op die grote klim. Ik heb toen voor het eerst wat harder doorgetrokken. De afdaling heb ik op kop genomen. En, de beelden, weet ik niet of ik hier de beelden van heb. De afdaling heb ik op kop gereden. En daarna heb ik op de klim doorgetrokken. Vooral het eerste gedeelte. Toen was de helft van de groep weg. Dan dacht ik, oké, ik ben een van de beste in de wedstrijd hier. Dit moet ik gaan uitspelen. Nu moet ik het spelletje echt gaan spelen. Want nu moet het goed gaan. Toen waren we met z'n vieren weg. En toen wordt het voor mij, jongens, top 4. Geen risico's meer nemen in afdalingen. Geen gekke lijnen pakken. Zorgen dat je niet lek rijdt. Alles moet goed gaan. Ging die gast opeens van de snelle stellen weer niet meedraaien. Wat flik je me nou? Je gaat dit nu niet doen, hè? En toen zijn we mijn zadels hebben gezakt. Kijk maar, dan was zijn zadel echt heel erg gezakt. En toen was het, oké, dat is wel jammer voor jou. Nee hoor, aan het einde van de derde ronde stopte hij. Nou, waren we nog maar 3. Ik, Marius Siervers en Christophe Borgers gingen op avontuur. De laatste meters wordt er niet meer gejammerd, Doris. Nou, de verstandhouding was redelijk snel gevonden, want we reden voor het podium. Dan is het vaak niet zo moeilijk meer wie er, of je gaat rijden, ja of nee. Nou, dat vond ik toch wel tamelijk bizar, dat ik nu opeens... Ik heb de hele koers op kop gereden. De hele koers van voren gezien. En nu rijd ik finale en ga ik waarschijnlijk podium rijden. Daar weer heel subtiel. Podium, hè? Zegt hij. Zei die dat? Ja, je zei dat. Ja. Dat is het enige wat hij zegt. Ja, maar ze zijn met z'n drieën. Zie dan. Ja, dat betekent dat hij de top 3 gaat doen. We zijn nog lang niet thuis, Doris. Met papa ook niet. Nee, papa ook niet. We moeten nog een feestje maken straks. Die hele laatste ronde hebben we met z'n drieën gedaan. Hebben met z'n allen afgesproken, we gaan niet aanvallen in de afdalingen. En op het laatste gaan we gewoon finale rijden. Oké, dat is goed. Dan vertrouw ik jullie erop. En als iemand van achteraan valt, dan rijd ik het wel dicht, want ik heb goede benen. Die Marius, met de witte broek, die had al een keer gezegd... Jullie twee rijden zo hard, ik denk dat ik niet kan volgen. Willen jullie me zo lang mogelijk niet lossen? Zoiets zei hij. Oké, whatever, risicootje. Zij doet het niet op de eerste klim, doet het op de tweede klim. Oké, nou top. En op de tweede klim ben ik harder gaan rijden. En toen lag hij er niet af. En toen dacht ik, ja, je gaat het nu niet zo doen. Hè? Dat je me er dan in de finale af gaat sprinten. Ik wist waar ik ging aanvallen. Ik wou niet op een sprint laten aankomen, want ik vertrouw mijn sprint niet. Ik ben echt geen sprinter. Echt geen sprinter. Ik haalde 1000 watt net. Die Christophe, dat zag eruit als een krachtige gast. Dus nee, dat durfde ik niet aan. En die Marius, die dacht ik, die kan ik wel hebben. Maar ik kan ze misschien allebei hebben.
Dus er was een bruggetje, een smal bruggetje. En ik ben daarvoor aangevallen. Want ik was de enige in de kopgroep met Thunderbirds, met brede mountainbikebanden. En iedereen moest daar bijna stapvoets doorheen. Ik ben er volle bak overheen geblaft. En ik had een groot gat. Ik had best wel een groot gat. En toen dacht ik, oh crap, nu moet ik dit volhouden tot de streep. Het was nog een kilometer tot de streep. En ik ga deze koers winnen. Klopt. Kijk, dit is een kopgroep waarin het gaat over de files. Ik ga deze koers winnen. Ik ben vol all in gegaan, maar die Christophe die kwam terug. Hij kwam terug. Ik heb ingehouden. Kut, ademcode. En er was een bocht naar de finish. Het rechte stuk naar de finish. Dat was 300 meter. En die bocht die pakte ik sukkelig. En dan moest ik uitklikken. Heel kort, voetje aan de grond. Echt zo'n bocht die je alleen maar kan nemen met 4 km/h. En hij hoort dat. En hij gaat aan. Douwe! Nee, geen eerste. Ja! Woehoe! Zullen we papa opzoeken? Zullen we snel naar papa toe? Papa is tweede geworden, Doris. Willst du bitte Wasser haben oder? Hoe is hij? Hey! Hast du auch eine Plakette? Hallo? Wat ben je geworden? Ah, thank you. Heel good job. Wat ben je geworden? Tweede. Tweede. Ben je blij? Ben je blij of niet? Ja. Gefeliciteerd. Dank je. Goed, Paul. Waarom? Want ik moest de wedstrijd fixen. Ik mag nu op het podium. Je was niet ingeklikt, dus je kon er niet heel hard. Nee, hij reed echt op een heel sluw moment. Ik had hiervoor was ik al aangevallen. We waren met z'n drieën weg in de laatste ronde. We hebben heel netjes samengewerkt. Ja? En ik had aangevallen op een plek waar ik met mijn mountainbikeband in het voordeel was. We moesten over een klein bruggetje en daar kon ik heel hard overheen. Ja? En hij heeft heel hard, ik dacht dat ik weg was, maar hij kwam terug. En in het laatste bochtje moest ik even uitklikken omdat ik een foutje maakte. Ja, toen ging hij vol aan. Ik wist dat ik het ging doen, maar ik zat er toch niet bij. Nou, maar tweede is toch top? Ja, ik ben echt super blij. Echt, ik heb hier zo hard voor gewerkt. Ja. Ik heb er zo hard voor gewerkt, 2 jaar. Weet je? En dan lukt het me nu eindelijk eens om een keer op het podium te staan. Ik ben echt heel blij mee. Dat is hartstikke top. Ik had heel graag gewonnen. Ik had je graag een kus gegeven. Zou je nog? Ik weet het niet. Ik kom niet op het podium. Volgend jaar. Het is helemaal top, man. Echt heel graag gewonnen. En we waren echt heel erg aan elkaar gewaagd. Podium. Mijn eerste echte podium in een grotere gravelkoers ooit. Jammer dat ik niet won. Het had erin gezeten. Ik had het echt kunnen doen. Maar jongens, serieus, tweede. Ik word tweede in de wedstrijd. Ik heb hier jaren dit gedaan, hè? Dit gravelprofje spelen. Ik heb dit jaren gedaan. Ik heb nooit gedacht dat zoiets realistisch zou zijn. Dat ik podium zou rijden in een grotere wedstrijd. Dat ik tweede hier word. Ik vind het crazy. Het is zo erg loon naar werken. Alsjeblieft, mag ik even? Laat dit maar het hoogtepunt van het seizoen zijn dan. Wat een koers. En dan mag ik voor het eerst op het podium. En dat duurde lang, joh. Iedereen die meedeed, die wint ook wat. Josephine Noack. Ik jouw telefoon? Ja. Auf dem zweiten Platz mit 3 Stunden 11 Minuten 33 Sekunden. Dube. Und den Nachnamen sagst du mir jetzt mal richtig, wie das ausgesprochen wird. Keiner konnte mir sagen, wie sagt man es denn richtig? Sag mal. Douwe Dorga. Douwe Dorga. Die völlig scheiße. Aber es ist nicht schlimm. Zweiter Platz. Und ein Applaus. Ja, Applaus. Weiter.
Yeah, are you 30? 48. Ah, yeah! Je kan het er altijd uitknippen, maar ik denk dat hij gewonnen heeft bij de 30 plus. Dus Kijk dan eens! Maar wauw, wat een geweldige afsluiting van een prachtig weekend hier in de Harts. Samen bij Pim en Carla. Explore in the Harts. Heel gaaf dat ik dit hier samen met Marije, mijn vriendin, en Doris, mijn kind, heb mogen testen. We hebben echt een topweek gehad. Nou, we gaan een klein feestje vieren. Dankjewel voor het kijken. Het was een super lange video, maar ik hoop dat je het mooi hebt gevonden. Ik heb er hard mijn best op gedaan. En doe me een lol. En ga hier een keer fietsen. Hartstikke Gravels volgend jaar weer. Ik ga denk ik nog een keertje meedoen. Ik hoop dat ik jou daar ook zie. En over meedoen gesproken, heb jij interesse om volgend jaar met mij mee te gaan en te blijven slapen bij Pim en Carla? Stuur dan een mailtje voor een offerte naar info@exploretheharts.com en dan nemen wij contact met je op. Oh ja, en nog een dingetje. Heb ik eindelijk een podiumpet, hè? Heb ik eindelijk een podiumpet? Prachtige 5-panel cap. Vergeet het mee te nemen. Jij kan hem gelukkig nog kopen. In de webshop. Alright, dat was hem. Ik ben al veel te lang aan het praten. Dankjewel voor het kijken, mensen. Tot de volgende. Tot de trakka.